Ik ga jullie vandaag wat vertellen over het onderzoek droogtemonitoring, of droogtescan wordt het ook al genoemd. En het is dus onderzoek samen met waterschappen, Rijkswaterstaat, STOA, naar verdroging van regionale dijken of regionale waterkeringen. Inhoud van mijn presentatie, ik zal beginnen met een introductie van het onderzoek, waarbij ik de context schets, kennisvragen benoemen en dan ook uitleg van hoe wij... wat voor monitoringstrategie we hebben binnen het onderzoek of monitoring uitvoeren. Dan ga ik daar vervolgens in op resultaten en bevindingen van het onderzoek. Dus laat ik zien wat Henk ook al zei, van hoe ontwikkelt nou droogte bij regionale keringen en wat voor invloed heeft dat op de stabiliteit. En aan het eind sluit ik af met conclusies en doe ik ook een blik op het vervolg van het onderzoek. Dus het is allemaal een lopend onderzoek en dit zijn dus eerste resultaten en bevindingen. Kan remote sensing helpen bij het monitoren van droogte bij regionale keringen? Dat is eigenlijk waar het onderzoek ooit is begonnen. Miramap, die is ook betrokken bij het onderzoek, dat is een bedrijf in de aardobservaties. En die hebben het product droogtescan. En met die droogtescan kunnen zij bodemvochtschattingen doen op basis van satellietbeelden. Ja, dat zijn de Sentinel-2 optische beelden met een resolutie van 10 bij 10. En 10 bij 10 is eigenlijk net fijn genoeg om een regionale dijk te kunnen vatten. En eigenlijk met dit product dachten we van, is dat een product wat kan helpen om de werkelijke uitdroging van dijken ruimtelijk in beeld te brengen en te monitoren? Dit is de oude slide. Dan beginnen we met de faalmechanismen tijdens droogte. Dus waarvoor is nou eigenlijk droogte relevant? We zijn bang bij droogte, zijn we bang op, voor instabiliteiten bij veenkades. En eigenlijk zie je daar dat de stabiliteit kan afnemen door verschillende, op verschillende manieren. En een van de belangrijke manieren is de horizontale afschuiving. En daar zie je dus dat de stabiliteit afneemt door een afnemend gewicht. En wat betekent dus dat als bodemvocht wordt onttrokken uit zo'n dijk, dat dan effectieve spanningen kunnen afnemen. En daarmee in sommige grondlagen, waar dan een constante stijghoogte is, dus ook de schuifspanningen kunnen afnemen. Wanneer is nou een kade droogtegevoelig? Want niet elke kade is droogtegevoelig of is vatbaar voor dit mechanisme of vatbaar voor instabiliteiten. Het zijn dus vooral kades die dan veen of organische klei aanwezig is. En die twee grondsoorten die bevatten een grote hoeveelheid organische stof. En dat leidt dat die grondsoorten heel licht kunnen worden bij uitdroging. En eigenlijk als we dan kijken naar de stabiliteit van veenkaden, is de hoeveelheid water in de dijk is key. En dan kijken we eigenlijk naar twee bergingscomponenten van water. Dus kunnen op twee plekken in de dijk kan water geborgen worden. En dat is dan het grondwaterniveau en de vochtigheid in de onverzaagde zone. En die twee bergingscomponenten, dat is dus ook waar wij naar gaan kijken binnen dit onderzoek. Hoe die nou uitdroogt en hoe dat de stabiliteit beïnvloedt. Dit is een slide die ik eigenlijk net hoopte te zien. Maar dit is nog wat context van hoe gaan we nu mee om. Monitoring regionale keringen in droge zomers. Er wordt geïnspecteerd op schades en zwakke plekken. Dat gaat dus om circa 3000 kilometer regionale keringen die droogtegevoelig zijn. En het inspectiemoment wordt nu veelal hangt af van het neerslagtekort. Het neerslagtekort is een meteorologische conditie, vertelt wat over de meteorologische condities in het land. En dan kijken we dus naar neerslag en potentiële verdamping. Dus dat is ook maar een maat wat niet per se precies vertelt wat er in het veld gebeurt, maar wat we kunnen verwachten vanuit meteorologische condities. Een aantal vragen die daar dan spelen, is: wat zegt het neerslagtekort over hoe droog een kade is? Want zoals ik net al zei, het is een meteorologische conditie en niet de werkelijke uitdroging. Kunnen we ook werkelijke uitdroging van dijken monitoren? Dat is dan een tweede vraag. Zijn er ook alternatieven om droogte te monitoren? En onder welke omstandigheden wordt een dijk instabiel? Dat zijn een aantal kennisvragen die wij proberen te beantwoorden in dit onderzoek. En daarvoor hebben wij een aantal meedraaien ingericht. En we hebben in totaal 10 meedraaien. Waarbij we dan de phreatische lijn, dus het grondwaterstand, grondwaterniveau, hoeveelheid bodemvocht meten. En ook nog enkele rijen hebben we ook nog waterspanningsmeters neergezet. En rechts onderin beeld zie je dan even een doorsnede van zo'n meetraai. Dus in elke meter hebben wij 5 pijlbuizen,
waarbij we dus heel nauwkeurig de phreatische lijn of phreatische vlak monitoren. En ook naast elke pijlbuis hebben we vochtsensoren op verschillende dieptes. Dus 20, 50, 75. Maar ook in veel, dit is een beetje een algemene schets. Ook vaak hebben we nog op een meter en soms ook 1,5 meter diep een vochtsensor zitten. Ook weer afhankelijk van de lokale situatie, wat we daar verwachten. En deze meetopstelling hebben we eigenlijk toegepast bij 10 locaties, 10 droogtegevoelige dijken verspreid in Zuid-Holland. En dan gaat het over de waterschappen Delfland, Schieland en Rijnland. En dan ga ik nu wat eerste resultaten en bevindingen laten zien. En ik wil eigenlijk 2 punten behandelen. Allereerst, hoe ontwikkelt de droogte bij regionale keringen? Dus hoe gaat de bodemvocht in die onverzaagde zone, hoe verandert dat in de tijd? En ook de ligging van de phreatische lijn bij de dijken. En het tweede aspect focust dus op wat is nou de invloed van die droogteontwikkeling op de stabiliteit van die droogtegevoelige keringen. En dan laat ik een case study zien bij een kade van Rijnland. We beginnen met bodemvocht. Hier zie je van 4 meetlocaties zie je hoe bodemvocht op verschillende dieptes ontwikkelt in een dijk. Je ziet van links naar rechts is Molenlaan, Bermweg, Hennepstootkade, Arlandeveen. En de verschillende kleuren geven aan op welke diepte een bepaalde vochtsensor zit. En dan zie je dus de hoeveelheid bodemvocht. Nou, er staat geen eenheid bij, die ben ik vergeten. Maar in ieder geval, het is volumiek bodemvocht. En wat je dan dus ziet, is dat eigenlijk bij de meeste kades is in het jaar 2020... is er bodemvocht onttrokken tot een diepte van 50, 75 centimeter. Dus dat is dan tot hoever de vegetatie in dat jaar water heeft onttrokken uit die dijk. Tegelijkertijd zie je ook wel weer enkele uitzonderingen. Bijvoorbeeld Molenlaan en Groeneveldse Molen. Dat zijn 2 kades bij Delfland. En een daarvan staat hier ook linksboven in beeld. Dan zie je eigenlijk dat al, water wordt onttrokken uit de eerste meter van de ondergrond. Nou, en dat is best wel fors, terwijl we dat bij andere dijken dus niet zien. En daar zie je dus ook weer hele duidelijke verschillen van tot hoe diep nou water onttrokken kan worden. Tegelijkertijd zie je ook weer in sommige gevallen dat de bodemvocht nauwelijks varieert. Zoals bij de Bermweg. Daar zie je eigenlijk dus dat het maar alleen maar water wordt onttrokken uit de bovenste 20 centimeter van de dijk. Nou, dat komt in dit geval dan door een hoge ligging van de phreatische lijn, waardoor dat steeds wordt aangevuld door grondwaterstroming. Nou, zo zie je maar dat eigenlijk de bodemvochthoeveelheid sterk afhangt van lokale kenmerken van zo'n dijk. En een van die belangrijke aspecten is dan vegetatie. En daar zie je dus ook dat die diepteonttrekking, of diepte van die vochtonttrekking uit de dijk, dat die heel erg afhankelijk is van de bewortelingsdiepte, maar ook de ondergrond. Dus bewortelingsdiepte zie je dus dat als wortels dieper in de grond kunnen rijken en vocht kunnen onttrekken, dan zul je dus meer water onttrekken. Nou, en dat hangt dus weer heel erg af van per type vegetatie wat die bewortelingsdiepte is. En verder ook de ondergrond bepaalt eigenlijk de beschikbare hoeveelheid water in een bepaalde grondkolom. Dus als jij een meter veen hebt, kan een plant daar, is eigenlijk meer water beschikbaar voor een plant dan als jij een meter klei hebt. En op die manier bepaalt het dus samen hoe nou die ontwikkeling van droogte in het bodemvocht door het jaar heen verandert. Vervolgens de phreatische lijn. Wat we hier zien rechts onderin, zie je een plaatje van hoe de gemiddelde grondwaterstand zich heeft ontwikkeld in het jaar 2020 voor alle locaties. Een aantal dingen vallen op. En daarmee begin ik eigenlijk met die onderste 3 punten. Je ziet een snelle uitzakking bij Duifvolle Molen en de Groeneveldse Molen. Dat zijn eigenlijk kades die vrij steil zijn. Daar reageert de grondwaterstand heel snel op. Dus als het dan een natte winter is geweest en stopt met regenen, dan kan die grondwaterstand heel snel dalen. En dat is puur vanuit geometrie en deels ook de ondergrond. En dan de volgende is, klik maar, denk ik, als het goed is. Ja, zie je dus ook dat bij sommige locaties zie je ook dat die verdamping van vegetatie een rol speelt. En waarbij je dan ziet dat de grondwaterstanddaling versnelt. En dat zie je dus hier bij Hennepslootkade en bij de Molenlaan. Dat je dus als je een bepaalde naar beneden gaande lijn ziet plaatsvinden en op een gegeven moment versnelt die. Dat is het teken dat daar vegetatie een rol gaat spelen. En dus naast dat het vegetatie water kan onttrekken uit de bodemvochtgehalte, kan ook
capillaire stijging plaatsvinden, waardoor het eigenlijk uit het grondwater wordt onttrokken. En de laatste wat ik wil laten zien is die langdurige uitzakking. Dat je bij een aantal locaties zie je dus eigenlijk dat het tot heel ver, laat in het seizoen, nog doorgaat, die uitzakking van die vriatielijn. Zoals bij Molenlaan en ook Aarlanderveen. Dus pas eind september wordt de laagste grondwaterstand bereikt. Nou, terwijl over het algemeen, als je ook keek naar het neerslagtekort in dat jaar, zag je dus dat veelal, ja, eigenlijk juli, augustus, dat dan het hoogste neerslagtekort was. Maar die grondwaterstand die blijft wel doorzakken. En dan eigenlijk het eerste punt, daling grondwaterstand. Nou, wat we dus zien is dat die daling van die grondwaterstand afhankelijk is van de periode dat geen grondwateraanvulling plaatsvindt. Dus neerslag leidt niet direct tot aanvulling van het grondwater. Want boven het grondwater zit nog, nou, allereerst vegetatie op de dijk, waar het water, als het valt, komt het daar te zitten. Dan gaat het infiltreren in de dijk, komt het eigenlijk in die onverzaagde zone terecht. Daar kan nog pas nog van alles geborgen worden. En pas dan gaat het naar het grondwater toe. En we zien ook dat naast neerslag en verdamping, dus ook de geometrie van de dijk en de doorlatendheid van de ondergrond een belangrijke kenmerken zijn van hoe grondwaterstand zich ontwikkelt in een dijk. Dus nu hebben we die twee bergingscomponenten behandeld, hè, bodemvocht en phreatische lijn. En wat we daar dus zien is dat de mate en de snelheid van uitdroging van deze twee bergingscomponenten eigenlijk heel verschillend zijn. Dus waar het bodemvocht heel erg afhangt van de vegetatie, zien we juist dat grondwaterstand veel meer afhangt ook van lokale kenmerken als ondergrond en ook van vegetatie. Want uiteindelijk gaat het dus om die aanvulling van een grondwaterstand waar vegetatie ook een rol speelt. Maar ondergrond en geometrie zijn daar ook twee kenmerken die een hele belangrijke rol spelen. En wat we eigenlijk zien dat die twee dus onafhankelijk zijn en alleen maar interactie plaatsvindt wanneer het grondwater ondiep is. Dus dat zijn ondiep ten opzichte van de bewortelingsdiepte. Dus enerzijds kan het grondwater onttrokken worden door vegetatie. Aan de andere kant kan grondwater ook de bodemvocht aanvullen. Dus dat zijn eigenlijk dat is de manier hoe zij interactie kunnen hebben. En dat zie je alleen bij ondiep grondwater. Wat eigenlijk voor de situatie droogte weer minder interessant is. Want je bent eerder geïnteresseerd in diepe grondwaterstanden. En verder voor satellieten. Dat is eigenlijk het figuur rechtsonder. Satellieten kijken veelal ondiep. Dus dan weet je wat van de toplaag van je ondergrond. En daar zien we niet echt een directe relatie tussen bodemvocht in de toplaag en de grondwaterstand. Nou, waarom zijn we daarin geïnteresseerd? Want we willen ook kijken of satellieten een rol kunnen spelen om droogtemonitoring aan te vullen of te verbeteren. Maar droogtemonitoring gaat dus zowel over bodemvocht als over phreatische lijn. En we wouden kijken van, stel je weet wat over je bodemvocht, weet je dan ook wat over wat er dieper in je dijk gebeurt. En dat zien we dus eigenlijk dat daar een slecht verband tussen is. En je ziet dus bij dezelfde vochthoeveelheid kan de ligging van de phreatische lijn sterk verschillen. Dus hier in het figuurtje zie je dan op de x-as zie je de grondwaterstand ten opzichte van het maaiveld. En op de y-as zie je dan vochthoeveelheid. En dan zie je dus bij een vochthoeveelheid van 30%, kan je grondwaterstand zowel een halve meter als 2 meter onder het maaiveld staan. En dat komt dus ook weer door die afhankelijkheden van lokale kenmerken. Lopende analyses in het onderzoek, dus dit zijn wat eerste bevindingen. Waar we nog verder naar gaan kijken is uitdroging van de dijken vergelijken met droogteindicatoren, als het neerslagtekort. En daar hebben we al wel een eerste analyse in gedaan van het jaar 2020, maar we gaan ook door met monitoren en gaan die analyse uitbreiden. En wat we daar zien is eigenlijk dat het neerslagtekort een redelijke trend is voor het volgen van bodemvocht, wat op zich ook logisch is, want je ziet ook bodemvocht is het meest direct afhankelijk van neerslag en verdamping. Maar daartussen zit nog wel de vegetatie. En dat is iets wat zou kunnen verbeteren. Het neerslagtekort alleen is eigenlijk een te beperkte parameter. En je zou eigenlijk veel meer willen weten van die vegetatie op de dijk. Wil je goed kunnen inschatten of nou de bodemvocht daadwerkelijk uitdroogt bij een dijk. En in welke mate dat nou uitdroogt. En ook satellietschattingen vergelijken met de in situ metingen. Dus dat is nog waarbij we dan gaan kijken van wat is de satelliet, wat schat die qua bodemvochthoeveelheid en wat meten wij nou in het veld. En op die manier gaan we ook kijken van kan zo'n product nou ook bijdragen
aan droogtemonitoring. Dan het tweede deel, stabiliteit. We hebben bij stabiliteit heb ik nu gekeken naar één case study. Dat was bij de Aarlanderveen. Dat is een veenkade bij Rijnland. En die zie je ook onderin deze sheet, of deze, ja, deze sheet zie je doorsneden van die case. En het is eigenlijk een typische veenkade op een zandpakket, relatief ondiep zandpakket, met een dunne dek, of ja, dunne kleikap erop. Die deklaag, dus dat veenpakket, is nou, ongeveer 5 meter dik en heeft eigenlijk van zichzelf al een relatief lage opbarstveiligheid. En verder hebben we nu gekeken qua stabiliteitsanalyse naar 4 uiterste scenario's. En dat is dan een hoge en een lage ligging van de vriatische lijn en een droge en een natte situatie voor de bodemvocht in de onverzadigde zone. Dus dat zijn ook dus van die twee bergingscomponenten de meest uiterste situaties. En dan hebben we gekeken van nou, hoe stabiel is zo'n kering in deze verschillende situaties. En aanvullend hebben we ook nog een aantal variaties gedaan, waarbij we hebben gekeken naar het effect van scheurvorming, kortsluiting en ook een hevige regenbui, waar ik straks ook nog even kort op inga. Dan zijn dit eigenlijk, ik ga niet te veel in op de hele schematisatie, maar meer naar de resultaten. En dan gaan we eigenlijk meteen naar de figuur rechtsboven, waar je dan twee lijntjes ziet. En die twee lijntjes die laten een natte en droge situatie zien van de onverzaagde zone. En links is de hoge vriatische lijn en rechts is de lage vriatische lijn. En wat je dan dus ziet is eigenlijk bij een lage vriatische lijn neemt de stabiliteitsfactor toe. Dus een dijk wordt stabieler wanneer de grondwaterspiegel lager ligt. Dat allereerst. Maar vervolgens wat je ook ziet is dat wanneer bodemvocht afneemt, dus dan gaan we van nat naar droog, neemt het volumiek gewicht af en neemt ook de stabiliteitsfactor af. Dus dat zie je eigenlijk als je kijkt naar die lage vriatische lijn, dan zie je dus dat de droge situatie wel minder stabiel is dan de natte situatie. En dat is dus het gevolg van dat er minder gewicht in die dijk zit en daardoor de effectieve spanningen lager zijn en daardoor ook de schuifspanningen lager. Dus daar zie je eigenlijk, aan die rechterkant bij de lage vriatische lijn zie je heel duidelijk het verschil tussen een natte kade en een droge kade. En dat verschil is minder goed zichtbaar bij de hoge vriatische lijn. En dat komt omdat daar eigenlijk een hele kleine onverzaagde zone is. En wat dan wel boeiend is om te beseffen, van dat eigenlijk grofweg twee tegengestelde effecten zijn van de vriatische lijn en de hoeveelheid bodemvocht. Dus over het algemeen is het zo dat een lage vriatische lijn leidt tot een hogere effectieve spanningen, veelal. In ieder geval in de dijkkern. En hoeveelheid bodemvocht, dat bepaalt dus meer het gewicht van de dijk. En je moet je bedenken van als de vriatische lijn laag is, die grond daarboven, die is niet per se droog. Die is nog steeds nat. Op veldcapaciteit noemen ze dat dan. Maar echt pas in die bovenste zone waar vocht kan onttrokken worden, daar neemt het gewicht af. Dus een lage vriatische lijn betekent niet per se heel veel gewichtafname. En dit is dus, het resultaat van Aarlanderveen, waarbij we dus zien dat een droge situatie de dijk stabieler maakt. Maar misschien wel in andere situaties kan dat rode lijntje kan eigenlijk doorklappen naar beneden, dat je dus wel in een droge situatie maatgevende condities krijgt. Maar dat gaan we zien bij andere cases. Dat is ook nog onderdeel van het onderzoek. Dan nog even kort de invloed van scheuren en kortsluiting. Dus we hebben allereerst gekeken naar kortsluiting. Nou, ik denk ook bij velen bekend dat dus de boezem in contact komt te staan met een watervoerende laag. In dit geval dan het diepe zandpakket. Op een manier door scheuren of de baggeren of wat dan ook. En wat er dan gebeurt is dat je stijghoogte in het zandpakket heel hoog wordt. En dan zie je dus ook dat je het effect van die kortsluiting op je stabiliteit gewoon heel groot is. Dus je gaat van een stabiliteitsfactor van 0,8 naar 0,6. Dus het was al sowieso een beetje een instabiele kade. Daar moet wel bij gezegd worden dat dit puur een analyse is waarbij we kijken naar verschillen, niet per se naar de absolute waardes. Maar je ziet dus wel duidelijk het effect van kortsluiting. En vervolgens hebben we ook nog scheurvorming geschematiseerd, waarbij we dan eigenlijk de toplaag geen sterkte meegeven. Dus dat zie je ook in het figuur rechtsonder. Waarbij je dus die blauwe blokjes langs het glijvlak, die geven de schuifsterkte of effectieve spanning aan.
En dan zie je dus in bovenste meter zijn er geen effectieve spanningen. En je ziet dus dat dat weinig invloed heeft op je stabiliteit, omdat het glijvlak gewoon heel groot is. En die eerste meter maar een klein deel is van het, een klein deel van de schuifspanningen in het gehele glijvlak. Conclusies en ook het vervolg. De eerste conclusie is dat de bergingscomponenten bodemvocht en freatische lijn in regionale keringen verschillend ontwikkelen tijdens droogte. Dus waarbij de één afhangt, best wel sterk afhangt van neerslag en verdamping, maar ook wel van de vegetatie, hangt de andere juist af van of het wordt aangevuld, of de grondwater wordt aangevuld. En dat neerslag heeft dus een heel pad voordat het pas bij het grondwater komt. En dat die twee bergingscomponenten dus ook onafhankelijk zijn. Dus dat is ook wel interessant. Van wij koppelen nu alles aan neerslagtekort. Terwijl we ook hebben gezien dat de freatische lijn in 3 van de 10 locaties pas eind september op zijn laagste punt is. Nou, dat is ook wel boeiend om te zien van dat, wat nou de tijdschaal is van droogte. En bij de case study Aarlanderveen heeft de uitdroging van deze bergingscomponenten tegengestelde effecten op stabiliteit. Dus enerzijds heb je de freatische lijn, anderzijds heb je bodemvocht. En daar moet je ook goed van bedenken van hoe dat nou daadwerkelijk je stabiliteit beïnvloedt. Vervolg, doorzetten, monitoring, waterhuishouding en analyse uitbreiden en aanvullen. Dus dat is eigenlijk gewoon doorgaan met onderzoek. We hebben nog in ieder geval een jaar meten op de planning staan. En daar willen we, dat is gewoon nodig om we hebben nu nu bijna 2 jaar gemeten. Maar meerdere jaren is natuurlijk beter en kan je beter begrijpen wat er nou gebeurt. En verder willen we ook doorgaan met die stabiliteitsberekeningen. Zodat we ook meerdere cases kunnen bekijken. En als laatste ook de vergelijking van de veldmeting met satellietmetingen. Om te zien of nou echt satellieten in de toekomst kunnen bijdragen aan de droogtemonitoring van regionale waterkeringen. Dat was hem. Oké, Bart. Dankjewel voor een duidelijk verhaal. Ik begrijp inderdaad dat het onderzoek nog 1 zomer doorgaat. Dus ik denk dat ik jou heel graag over 1,5 jaar weer uitnodigen voor het eind van de conclusies te presenteren. We hebben een aantal vragen in de chat gekregen. Los van een enkele die wat gedetailleerd is, daar kunnen we misschien een keer apart nog op reageren. Is één interessante vraag ook of je met de satelliet ook iets kunt zeggen over de toestand van de vegetatie. Dat is, er zijn wel vegetatie-indices. En die vertellen ook, die kunnen iets vertellen over de toestand van de vegetatie. Maar wat we ook wel zien is dat 10 bij 10 is qua resolutie gewoon niet heel fijn. Past dus net een regionale kering in. Dus misschien zou je daar wel bepaalde trends in kunnen ontdekken, maar het is toch vooralsnog wel van, die kaders zijn wel smal. En ik vraag me af hoe goed dit soort indices nou werken als je puur naar 1 pixel kijkt. Misschien daar aanvullend op, we hebben ook wel op een aantal locaties camera's opgehangen, die dan elke dag een aantal of 3 foto's maken, 's ochtends, 's middags, 's avonds. En daarmee proberen we dus ook de groei van het gewas te volgen. En dan zie je dus ook heel duidelijk van wanneer het groeimoment is, wanneer er gemaaid wordt en hoe weer het groeimoment is. En dat gaan we nu ook kijken van hoe dat nou zich relateert ten opzichte van de uitdroging die we waarnemen. Ja, duidelijk. En ik zie ook 1 vraag daarover gaan. Het lijkt me typisch zo'n vraag die je pas kunt beantwoorden op het moment dat jij je onderzoek hebt afgerond. Laatste vraag die ik zag, dat is wel een interessante en misschien dat die past ook naar het verhaal van Mark, maar nu alvast de vraag in welke mate deze gegevens ook te vertalen zijn naar de primaire keringen. Ja, het is inderdaad, de situaties zijn natuurlijk wel echt anders in de zin van wij kijken naar boezemkades waarbij je een constante waterstand tegenaan hebt staan en daar dus de freatische lijn voornamelijk afhangt van neerslag. Ja, en dus ook wel de ondergrond in de geometrie. Maar het is meer, je hebt daar een constante grondwaterstroming van de boezem naar het polder. En dat gaat fluctueren door neerslag en verdamping. Of eigenlijk voornamelijk neerslag en het uitzakken van de grondwater. Maar bij primaire keringen is die freatische lijn veel meer afhankelijk van de hoogwaterstand. En hoe dat dan infiltreert in een dijk. Die freatische lijn gedraagt zich wel echt totaal anders. En bodemvocht kan je
Ja, dat is ook wel, daar zou je misschien wel wat meer aan kunnen hebben. Nou weet ik niet wat bij in welke mate nou bodemvocht bij primaire kering, of het binnen of buiten talud relevant is. Maar dat zou je misschien wel kunnen gebruiken om beter te kunnen snappen hoe nou uitdroging plaatsvindt bij primaire kering. Ja. Nou, ik denk zeker, gegeven de afwezigheid van de waterstand permanent aan de buitenkant, dat het voor primaire kering misschien wel belangrijker is om te weten wat er met het vocht in de dijk gebeurt dan voor een boezemkade die toch constant gevoed wordt. Oké, duidelijk. Bart, dankjewel.